Ik zit hier midden op een water in een grote boot met een van mijn nieuwste aanwinsten die ik aan jullie wil laten zien. Dat is namelijk een dieptemeter, de Low Range HDS 9. Laat ik erbij beginnen met zeggen dat dit absoluut geen dieptemeter is voor een beginnende visser of om als eerste dieptemeter te kopen. Dit is een dieptemeter uit het hogere segment. Dus als jij op zoek bent naar je eerste dieptemeter, dan heeft deze video waarschijnlijk niet mega veel nut voor je. Maar kan je veel beter kijken naar bijvoorbeeld een Low Range Hook Reveal of van een ander merk een instapdieptemeter die je waarschijnlijk voor 200 of 300 euro kan kopen. Dit is namelijk een zeer professionele dieptemeter, bomvol met handige functies als je ze vaak gebruikt of bijvoorbeeld op groot water vist. Ter beeldvorming, dit scherm wat ik nu hier heb staan, dat kost ruim 2000 euro. Dan moet je nog een transducer erbij, oftewel de sonar die onder water zit. Die is ongeveer 300 euro, dus het setje wat ik hier nu op de boot heb gaat richting de 2500 euro toe. Ik begrijp dat dat een hoop geld is, maar voor mij, in mijn visserij waarbij ik heel veel op grote wateren vis en heel veel gebruik maak van een dieptemeter, is me dat wel het geld waard. In deze video wil ik jullie dus even door de dieptemeter heen nemen, welke functies erop zitten en wat je ongeveer kan verwachten. Ik ga niet helemaal de diepte in, ook omdat ik hem zelf nog niet mega veel heb gebruikt. Ik heb hem nu ongeveer een maand of 5 à 6 in gebruik meegenomen naar het buitenland. En ik neem jullie nu gewoon even mee door de standaard functies en ook mijn reden waarom ik hem graag wilde hebben. En laten we daar maar gelijk mee met de deur in huis vallen. Een van de allerrelaxte dingen, meest relaxte dingen wat ik aan deze dieptemeter vind, is dat er dus een touchscreen op zit. Dus je kan letterlijk gewoon op het scherm tikken om hem te activeren en om alles te bedienen. Voorheen is het vaak altijd met pijltjes in de wat voordeligere dieptemeters. En als je dan bijvoorbeeld een GPS-punt wil opslaan, ja, dan zit je dus met je toetsenbord, hetzelfde als dat je op je tv met je afstandsbediening zit. Dat gaat voor geen meter. Hier kan ik lekker snel intypen. Dus dat is ten eerste al een groot voordeel van zo'n dieptemeter uit het hoge segment. Als we kijken, ik ben nu in de dieptemeter. Ik probeer af en toe een beetje van de kant weg te varen, hoor, jongens. Het waait lekker. Als ik hier in het hoofdmenu van de dieptemeter zit, zie je hier eigenlijk 7 opties staan waar je uit kunt gaan kiezen. Laten we gewoon van linksboven naar rechtsonder gaan. De eerste is de chart. Ik denk dat deze voor ons carpenvissers niet mega interessant is, maar dat deze meer gebruikt wordt door bijvoorbeeld roofvissers die ook externe kaarten erin laden. Je kan namelijk of een SD-kaart erin plaatsen, waar bijvoorbeeld je Navionics kaarten. Navionics is een programma waar je een abonnement op kan nemen. En daar staan eigenlijk bijna alle dieptekaarten in voor grotere wateren. Super handig als je roofvisser bent, want dan kun je zeg maar zien waar de riggels lopen, noem maar op, vrij gedetailleerd beeld. Voor carpenvissers kan het ook wel een toegevoegde waarde hebben, maar wij zijn toch wel meer dat we zelf onze eigen plekjes gaan zoeken. Kaart is wel handig natuurlijk als je waypoints hebt toegevoegd. Zo kun je wel namelijk op je waypoint klikken en daarheen gaan varen. Wat voor ons vele malen interessanter is, dus als ik terug ga naar het menu, is natuurlijk gewoon de sonar die erin zit. Dit is eigenlijk de standaard sonar, zoals die bij elke dieptemeter is. Het enige is dat bij deze dat het echt mega gedetailleerd is. Dat komt door de transducer die onder water zit, wat een professionele transducer is, waardoor je dus heel veel detail ziet. Ik heb hem nu hier op het groen staan. Je kan zelf de kleur gaan bepalen en het groen heb ik staan omdat ik hem waarschijnlijk voor de laatste keer in het donker gebruikt heb. Maar als ik hier klik, kan ik eigenlijk gewoon... Ik kom even een schooltje kinderen hier voorbij. Als ik hier klik, kan ik eigenlijk gewoon een paletkleur kiezen. Super makkelijk en dan kan ik hem in de kleur zetten waarin ik hem wil. En eigenlijk vaak de kleur die je ziet is een variatie van wit en blauw en rood. Waarbij rood altijd zachte bodem is en geel is een harde bodem. Dus op die manier kan je zeg maar kijken. Ik zal een stukje naar buiten varen, zien we het taluut ook langzaam op verschijnen. Kan je zien of de bodem hard of zacht is. Ik zou je eerlijk zeggen dat ik deze modus niet heel veel gebruik. Je kan er een hoop op zien, maar waar ik vind dat je nog meer op kan zien is natuurlijk de downscan. En dat is deze jongen. Ook deze kun je in de kleur zetten waarop je hem wil hebben. Ik vind zelf dit een fijne kleur, dat is een beetje turquoise. Met even laden zodat de rest uit beeld is van net. En dit is de downscan en deze is eigenlijk nog gedetailleerder. Dus haast alsof je een foto van de bodem maakt. En dan kan je eigenlijk precies op zien zeg maar, hoe de bodem loopt of er wie er staat. Al zou er een boom staan, zie je ook gewoon de takken staan. Zo gedetailleerd zeg maar, is de downscan op dit apparaat. Wat ook opvalt is dat eigenlijk in elk menu wat je hebt, we zitten nu in de downscan, dat je nog een submenu hebt met allerlei opties hoe je hem helemaal kan instellen hoe je wil. Bijvoorbeeld de range, hoe diep wil je dat hij gaat kijken. Ik heb hem op automatisch staan, waardoor hij zelf aanpast dat het goed in beeld zit. Maar dat kan je ook aanpassen. Je hebt contrast. Hoe scherp wil je de bodem zien? Kan je makkelijk met een swipe kan je heen en weer gaan. En kan je hem eigenlijk zo instellen zoals je hem wil zien. Wat ik net liet zien, je kunt de kleuren aanpassen. Dat vind ik voornamelijk 's nachts in het donker vind ik het prettig om wat minder felle kleur te nemen. Je hebt hier surface clarity.
Dus hoe wil je dat de bovenkant eruit ziet? Je hebt fish review options, die heb ik in mijn geval vaak uitstaan. Dus dat zijn zeg maar de signalen die je van de vissen ziet. Ik kan me voorstellen dat bijvoorbeeld in de winter of als je gaat roofvissen tussendoor, dat het wel interessant is om die aan te zetten en om die heel sensitive te zetten. Je kan dus letterlijk zeggen, oké, hoeveel procent wil je dat hij die vissen detecteert? Hoe snel gaat hij dat aangeven en wat voor kleur zijn ze bijvoorbeeld? En zo heb je eigenlijk heel veel opties weer in het menu zelf en kun je hem helemaal customizen zoals je wil. Dit is dus eigenlijk de modus, het downscan, wat ik zelf het meeste gebruik. Als we weer teruggaan naar het hoofdmenu, zie je dat er ook een size scan op staat. Dat is met de transducer. Die ik heb, is dat ook mogelijk. Ik heb de 3+1 transducer. En dat betekent dus dat je eigenlijk een normale dieptemeter hebt, downscan en sidescan. Sidescan is iets wat wij carpervissers denk ik nog niet heel veel gebruiken. Wat het eigenlijk is, de dieptemeter kijkt naar beneden en klapt hem dan een soort van open. Dus wat je eigenlijk ziet is links en rechts van de boot. En dan denk je, oké, maar wat kan ik hieraan zien? Als je hiernaar gaat kijken, moet je eigenlijk voornamelijk naar de schaduwen kijken. Dat betekent als er ergens een heuvel is of een steen ligt of noem maar op, betekent dat er achter een soort schaduw komt, want daar kan de transducer, zeg maar, signalen kunnen niet komen. En dat is bijvoorbeeld dan de donkere kleur hier. Dus het is zeer interessant om te kijken, oké, wat ligt hier op de bodem? En ook deze kan je instellen van hoe breed wil je dat hij naast de boot gaat kijken. En dat gaat in het aantal graden. Wat ook sowieso een mooie functie is, is dat stel je voor je zou wat zien hier op de sidescan van oké, hier een meter of vijf naast de boot ligt een grote steen of staat een boom. Ik kan letterlijk op het beeldscherm tikken en zeggen dat ik daar een marker point wil hebben. Dan berekent de dieptemeter automatisch waar dan dat waypoint, zeg maar dat marker point moet zijn. En dan kan ik er daarna bijvoorbeeld heen varen. Dus ik hoef niet recht boven het waypoint te zijn om hem kunnen in te voeren met de sidescan. Dus dat is ook een interessante functie als je op een gegeven moment een beetje handig bent geworden met die sidescan. We hebben de chart gehad, de sonar, sidescan, downscan. Als we dan in het menu kijken, zijn er nog drie items. Waarvan één waar ik heel blij van word, maar die ga ik lekker als laatste doen. We hebben nog steer staan. Dat is iets wat wij niet echt gebruiken. Dat is denk ik meer op grotere water en misschien zelfs op zoutwater. Hetzelfde geldt eigenlijk voor instruments. Dat is eigenlijk een paneel ook waarin je precies ziet hoe snel je vaart en welke richting je exact vaart. Dus stel je voor je weet van oké, ik moet zoveel graden noord varen op zoveel miles per hour. En dan moet ik een uur varen, dan zou dat heel handig zijn. Maar in de praktijk, ik heb het nog nooit gebruikt. Het leuke is wel is dat je deze dashboards ook helemaal kan aanpassen. Dus de dingen kan laten zien waar je naar op zoek bent. Maar wat ik zeg, ik heb het nog niet goed gebruikt. Een van de allerlaatste functies en eigenlijk ook de voornaamste reden waarom ik deze dieptemeter per se wilde, is de videofunctie. Dat betekent namelijk dat we een onderwatercamera kunnen aansluiten op deze dieptemeter. En dat we letterlijk gewoon onder water kunnen gaan kijken hoe de stekker uitziet. Daar werd ik heel warm van. Ik ga die zo meteen erbij pakken. Maar laten we ook nog even snel globaal naar de linker en het rechter menu kijken op deze dieptemeter. Als je in het hoofdmenu zit, links heb je waypoint staan. Je kan alarmen zetten, van bijvoorbeeld als er vis komt of als je op een stek aankomt. Je kan boten toevoegen en je kan bij je storage. Dus oftewel als je een SD-kaart erin hebt, kan je daar bijvoorbeeld je bestanden ophalen. Wat voornamelijk dan waterkaarten kunnen zijn. Wat wel leuk is aan de rechterkant, is dat je dus ook meerdere schermen tegelijk kan bekijken. Dus dat bijvoorbeeld links de kaart, rechts de normale sonar. En zo heb je heel veel opties. Sidescan, downscan. En het grappige is dus dat je ze ook zelf kunt customizen. Dus ik kan letterlijk gewoon op het plusje hier drukken. En vervolgens kan ik slepen wat ik waar erin wil en hoe ik het dan ongeveer wil hebben. Dus ook hier kan je weer helemaal customizen naar je eigen wensen. En ik denk dat dat wel een heel belangrijk ding is waarom deze dieptemeter vrij uniek is en in het hoge segment. Is dat je dus eigenlijk alles wat erin zit, kan je zo inrichten zoals je zelf wilt, zodat je het optimaal kunt gaan gebruiken. Maar wat ik zei, het meeste waar ik het warmste van word en ik zag een videootje over deze dieptemeter en denk ja jongens, dit moet ik hebben. Is omdat deze jongen erop aangesloten kan worden. Dan denk je, wat is dit? Iets voor een snoek of zo? Het is een onderwatercamera. Het is een onderwatercameraatje die ik gewoon op Amazon besteld heb voor $100. Met ongeveer 20 meter snoer eraan. En het grappige is dus dat Lorenz een speciaal koppelstuk heeft. Die heb ik hier. Die zit aan de dieptemeter vast. Die kan je los erbij kopen voor 6 tientjes. Waarmee we dus de camera van stroom kunnen voorzien. En waardoor het beeld dus hierop weergegeven wordt. Dus ik ga hem even aansluiten. En dan gaan we hem even onder water laten zakken. En dan zal je exact zien wat ik bedoel en dan leg ik uit waarvoor we het allemaal kunnen gebruiken. De camera is aangesloten. Je ziet dat er automatisch ledlampjes aangaan. Dat komt omdat deze toevallig in deze camera zit. Ik zou eerlijk zeggen dat ik ook qua plaatje op internet een hele andere camera verwacht had, maar dit kwam binnen. Maar goed, hij functioneert goed. Aangesloten. Je ziet het beeld op de dieptemeter.
heb 20 meter kabel in totaal, dus dat is meer dan genoeg om te vissen. Want veel dieper dan 20 meter ga je toch niet echt vissen. En als we nu de camera gaan laten zakken, dan zie je dus dat je gewoon letterlijk kan kijken wat er onder water gebeurt en hoe de bodem ongeveer eruit ziet. En dat is ook eigenlijk de voornaamste reden voor mij waarom ik deze wilde hebben. Is dat je dus snel kan kijken waar lig je te vissen, wat voor type bodem is het, ligt er vuil, staat er wier. Ik heb geprobeerd om ook mijn rig er recht voor te liggen, zodat ik mijn rig perfect kan neerleggen tijdens het vissen. Maar in de praktijk is dat heel erg lastig, omdat je eigenlijk maar een heel smal beeld hebt qua camera. En die camera beweegt en je rig beweegt. Het kan natuurlijk wel zo zijn dat als je bijvoorbeeld voert en je weet precies waar je voert en je laat de camera zakken, dat je even snel kan checken of bijvoorbeeld je bolies weg zijn. Of dat er nog allemaal voer ligt. Ik heb wel tijdens het vissen gezien dat er bijvoorbeeld nog voer lag. Deze camerafunctie op deze low range, ja, dat geeft mij echt een edge, zoals je dat zou kunnen zeggen, voor mijn gevoel. Omdat ik letterlijk gewoon onder water kan kijken wat er gebeurt. En dat is natuurlijk compleet next level. Als ik zou willen, zou ik wel waarschijnlijk een 2 uur durende video kunnen maken over echt alle gedetailleerde functies, noem maar op. Maar dat is niet het doel van nu. Ik wil jullie gewoon een korte introductie geven. Wat op zich wel leuk is om te weten, goed is om te weten, is dat dit type dieptemeter, dus de HDS, die is er in verschillende formaten. Die van mij het HDS 9, omdat die 9 inch is. Je hebt ook een 7 inch versie, die is een stuk voordeliger, die is rond de 1200-1300 euro. Het enige wat die niet heeft, is dus een ingang voor de video. De 9 inch is eigenlijk qua formaat het kleinste model waar die videofunctie op zit. Dus vandaar dat ik voor de 9 inch ben gegaan. Uiteindelijk gaat die zelfs tot 16 inch, maar goed, dat zijn meer schermen voor op roofvisboten. Alles wat je in een dieptemeter maar wil verwachten en waar je van kunt dromen, zit erin. En doe dat nog eens een keer de hoogste kwaliteit. En dan heb je dus zeg maar de Lowrance HDS range. Er is nog veel meer mogelijk. Je hebt verschillende transducers. Wat ik zei, ik heb de 3+1, wat voor carpervissers denk ik de meest gangbare is. En ook nog enigszins betaalbaarder. Maar je hebt nog duurdere transducers. Waarbij je dus bijvoorbeeld ook live de vissen kunt bekijken. Dus live echt de vissen ziet zwemmen. Maar ook dat is iets wat je veel meer in het roofvissen terug ziet komen in plaats van bij het carpervissen. Dus ik denk het setje zoals ik hem heb. Ja, er zit eigenlijk alles wat je maar kan wensen, kun je uit dit apparaat gaan halen. Wat ik begin van de video zei, hij is niet goedkoop. Het kost je ruim 2000 euro, zeg 2500 euro. Maar daarmee heb je wel echt een next level fishfinder met GPS, kaarten, waypoints, onderwaterbeelden, alles wat je maar kunt verzinnen. Dus ik zou zeggen, check hem zeker even uit als jij op zoek bent naar een nieuwe fishfinder. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.